Herenstraat helemaal, ja, het is weer zover, mooi man. En het laatste seizoen, echt, echt waar, het is echt het laatste seizoen. En het is de eerste van de nieuwe serie, aflevering 567, loop ik met de artistiek directeur van Noorderzon, Mark Jomen. Is dat goed, hè? Dat is perfect. Mark Jomen. Perfect. Oh, ik heb iets meegenomen van Erik, collega, waar ik absoluut soms... Denk ik wel eens van, is het wel waar? Maar er stond wederom, Noorderzon groeit nog steeds. Maar ja, wat denk jij dan als je dat leest? Elk jaar lees je hetzelfde. Ja, ik zie groeit. Ja, groeit. Dan denk ik, er zijn meerdere manieren om te groeien. Ja. En dan moet je Erik vragen, bedoel je dan? Ja, nee, maar altijd weer ook dat magische getal, weet je wel, van 150.000. Dan denk ik, maar dat kan dit. Dit kan eigenlijk deze aflevering niet. Ja. Want het is toch hartstikke slecht weer geweest af en toe. Maar mensen zijn heel trouw. Die wachten op een goede moment. Die komen niet als het regent of als het heel koud is. Eén nacht is het gedaald tot 5 graden. Stel je voor. Dat is niet te geloven. Nee. Hey, weet je wat ik mis op Noorderzon? Wat? Straattheater. Ah. Zoals vroeger. Ja, weet je wel? Dan liep je over Noorderzon. Dan zag je daar die. Dan speelde Moti daar. Ah, ja. Ja, dat is helemaal gebeurd, hè? Ja, nee, maar de tijden zijn veranderd. Dat was veel in de jaren 80, de jaren 90. Ja. En dan eigenlijk dat hele beweging, straattheater. Het is veel meer professioneel geworden, meer op podium gaan staan. Zo, nu wat we proberen, is met onze container projects, dat opent uit voor op straat. Je kan altijd iets vinden op straat. Ja, ja. Alleen maar het is niet zo dat je komt tegen op straat, altijd. Nee. Ja, de straat zijn heel vol. Hè? Maar heb jij soms ook niet het gevoel, je bent artistiek directeur, alleen het woord artistiek zegt het natuurlijk al, hè? Jij zorgt voor de programmering. Maar soms, hè, dat denk ik wel eens, Noorderzon is eigenlijk vooral op dit moment één groot terras. Nee, dat vind ik niet. Nee, dat kan jij niet zeggen natuurlijk. Nee. Wij hebben 4 grote terrassen, maar er is veel meer aan Noorderzon dan die terrassen. Als je zoekt, dan zie je dat. Ja, wij hebben 166 artiestennamen op ons website. Heel veel lokale artiesten, heel veel gemengd met literatuur, met muziek van alle soorten. Naast onze internationale programma, dat is zeker het geval, maar er is enorm veel variëteit, verschillend. Radioprogramma's en zo, mensen die spontaan dingen doen. Kinderen die ook van de straat spelen, dat vind ik fijn. Maar wat ook zo bijzonder is, dat zijn al die voorstellingen die Noorderzon ook deze 11 dagen weer heeft gebracht, is natuurlijk geweldig. Maar het is lang niet allemaal meer het Noorderplantsoen, hè? Het is op allerlei locaties. Valt het juist niet slecht bij Noorderzon? Want het is toch veel mooier dat alles valt op één plek? Maar want heel veel... We proberen dat Noorderplantsoen zo mooi en attractief te houden als we het kunnen. Attractief. Dus plezant, ja. Ja. Maar dan heb je voorstellingen die een andere omgeving nodig hebben. Bijvoorbeeld echt theater, echte stenen muren. Zo met een andere omgeving voor de voorstelling te kunnen goed spelen. Als mensen praten, dat is niet altijd goed voor een tent. Hè. Of dans of meer techniek of zo. Heel veel verschillende. Dus we maken gebruik van andere ruimtes waar nodig. Ja, maar Noorderzon. Nee, bij Noorderzon, Mark, is toch vooral ook, weet je wel. Er zijn mensen die gaan bijna elke avond. Hè, het elkaar weer zien. Het elkaar ontmoeten. Hé, mooi. Dat gaat maar door. Wijntje dit. En dat is denk ik steeds meer Noorderzon. Ik ga vanuit. Ons kent ons. Kijk mij nou. Nou, ik heb. We hebben dat
Ja, zeker heb je mensen die komen iedenavond omdat die het heel mooi vinden. Ja, nee, ja, waarom denk je, die forceren ze. Ja. Jullie moeten iedenavond komen, anders komen jullie niet binnen. Die komen omdat die het fantastisch leuk vinden. Ja, maar die komen niet voor de voorstelling. Ja, ook. We hebben een studie gemaakt van heel veel mensen. 80% van de mensen die op Noorderzon komen, 80% hebben een ervaring van een culturele evenement, een muziekband of een poëet of literatuur. Je hebt soms mensen die komen alleen maar om verhaal te vertellen naast de bar met oude vrienden. Waarom niet? Dus oké, we hebben heel veel verschillend. Nee, visueel theater voor een groot publiek. Hè? Ja, je kunt zien, visueel theater voor een groot publiek, hoe belangrijk het is. Als je ook kijkt naar Leeuwarden, met alle respect voor jullie, die reuzen en zo. Ja. Hoeveel dat allemaal heeft opgebracht. Hoeveel mensen dat op de been heeft gebracht. Ja. Zou het er 400.000 mensen zijn geweest in Leeuwarden, in weekends. Het is een. Als je een budget twee keer de grootte van onze voor één dag hebt, dan kunnen we dat ook doen. Het is een wereldberoemde ding met Rosa Poppen. Ja. Die gaan naar grote steden, London en Melbourne. Ja. En die maken een impact op dikke steden. Kom naar Leeuwarden, fantastisch voor Leeuwarden. Dus dat kun je eigenlijk alleen maar doen als je culturele hoofdstad bent. Of je een hele dikke budget hebt. Ja, nee, precies. Dat is dus wel nodig. Maar het heeft daar wel mee te maken. Ja. Wat ik zei, straattheater, visueel theater. Ook in kleinere vorm moet gewoon terugkomen door de zon. Vind ik. Ja, maar weet je wat? We onze muziekprogramma, als ik ben gestart, er was geen muziek op Noorderzon. Nee. En dus. Dat was jij begon in 2001. 2001, of zo. Er was geen muziek. En dat hebben we langzamerhand geïntroduceerd. Ja. Om heel veel muziek. Nu nemen wij vier podia voor muziek. Om dat open te breken voor heel veel mensen. Op Noorderzon. Er is enorm veel gratis op Noorderzon. Ja. Alleen maar niet de straattheater zoals vroeger dat je zoekt. Ja. Want ook, ja, je moet het geld of op dit of dat je moet prioritiseren. We hebben geprioritiseerd muziek gratis voor heel veel mensen op Noorderzon. Omdat heel veel mensen vinden dat fantastisch. Zo duizenden mensen rond de dok s'avonds. Ik vind dat fijn. Maar Mark, jij als artistiek directeur, en deze vraag stel ik natuurlijk ook bij mijn Femke Eerdam, die heeft de Heerstraat helemaal al gelopen. En jullie twee, hè, dat duo. Maar is het bij Noorderzon, is het niet een beetje elk jaar hetzelfde? Nou ja en nee, hè? Ja en nee. Ja en nee. Is ja. Het is herkenbaar en dat vinden veel mensen plezant. Precies. Je hoeft niet de wiel opnieuw uit te vinden, ieder jaar op jaar. Dat kan niet. De park is de park, je kan niet zoveel ermee doen. Het is een zeer precieuze, speciaal gebied. We willen dat het mooi blijft. Dus het is helemaal specifiek wat we kunnen doen. Dus ja, het is herkenbaar. Ja. We maken het maximum mogelijk van dat park. Dat binnen in de inhoud. Dat verandert jaar op jaar van alles. De 160 namen in onze website zijn niet dezelfde 160 als vorig jaar, hoor. Precies. Het is alles veranderd. Dus het is ja en nee. Het is ja herkenbaar, nee, alles verandert jaar op jaar. Ja, en dus zeg maar dat ja zie jij ook als positief. Ik zie het absoluut als positief. Dus jij ziet ja en nee als positief. Het aantal mensen die mij hebben gezegd, het is een oude vriend geworden. Het is een oude vriend ontmoeten. Ja, ja. Na een jaar, ik kom een oude vriend tegen. Ja, dus als je dat gedeelte zou weghalen bij Noorderzon, zou het minder worden. Dat hoort erbij. Ik vind op dit moment, het is plezant voor mensen. Ik heb veel positieve retour van mensen. Ja, kijk, ik zie er ook min of meer hetzelfde uit als vorig jaar. Maar ben ik precies hetzelfde? Heb ik precies hetzelfde discussie? Nee, een andere discussie is een jaar later. Wat ik wel weer heb meegekregen is, ja, dat vind ik ook wel weer mooi. Femke Eerdam en haar collega Mark Jeoman. Mark Jeoman, zeg ik ook wel mensen in Jeoman. Kan ook. Mark Jeoman, wat je een neem. Hé, waren zeer moe, maar uiterst voldaan. Ja, absoluut. Ja. Ja. Maar wel heel moe. Ben je moe, Mark, aan het eind? Ik ben moe. Oh, ik ben doodmoe. Hè. Ook doodzie van al die mensen. Nee. Niet van. Als ik energie voor had, zou ik nog 10 dagen doen. Dat zou gevaarlijk voor mijn gezondheid zijn. Nee, maar wij moeten natuurlijk wel even onze crew in de gaten houden. Hè? Want dit zijn natuurlijk ook de mensen die mij in het laatste seizoen enorm steunen. Hè? Okay. Ik bedoel, met alle respect voor Henkie Peers, heeft het altijd gedaan. Henk, joh, ik zou je nooit vergeten. Ik heb mooie woorden aan jou gewijd. Ja, en nu is het Jacob de Vries die filmt. Zittend, hè? Die doet het zittend. Jacob is de enige die zit in de bakfiets. En de duo is Jan Visser. Ongelooflijk. Jan Visser, hij doet het weer. Ik bel hem op. Ik zei, Jan, hoe laat moet je zijn, Piet? 3 uur. Klaar, ben er. Fantastisch. Prachtig, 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 prachtig. Dus hulde voor deze boys. Wat zou ik zijn zonder Jacob en Jan?
Super. Oh. Ja. Hebben het allemaal zo'n beetje gehad. Ik heb kan die wat dingen opgezet. Dus ook, achter Noorderzon heb je ook enorm veel mensen dat je niet ziet voor de camera. Je ziet, dit is een achter de camera. Heel veel mensen op Noorderzon. Ons hele team, 1000 mensen. Het is waanzinnig mooi om dat te zien. Ja, hè? Waanzinnig. Dus dat zeg maar, dat af en toe, of dat toch wel behoorlijk veel andere locaties en zo. Dat werkt niet negatief op de toegankelijkheid voor Noorderzon in Noorderplantsoen. Ik heb het gevoel dat dit houdt ons open. We kunnen heel veel verschillen doen. We hebben ruimte voor heel veel verschillende interesses, activiteiten. Ja, maar ik heb helemaal geen zin. Ik heb helemaal geen zin als ik naar Noorderzon ga om naar een andere locatie te gaan. Nee, maar jij niet, je hoeft niet. Nee. Maar die zaten bijna alle vol de hele tijd. Dus andere mensen vonden dat fijn. En dan daarna misschien naar het park, een drank, vriend ontmoeten. Ja. So, je kan wel, het is een klein genoeg stad. Om je brood op alle twee kanten geboten te hebben. We hebben ook nog een primeur. Ik heb natuurlijk elke keer een primeur. We hebben ook een primeur. Oh. Noorderzon gaat dat niet weer doen. Noorderzon gaat het weer wat meer richting augustus trekken. Dus niet meer september erbij betrekken. Jullie gaan volgend jaar gaan jullie gewoon weer van 15 naar 25 augustus. Nee, dat zou je niet kunnen zeggen. Dat is de primeur dus ook. Dat gaat wel gebeuren, Fries. Ik moet mijn producent bellen. Ja, wacht eventjes. Ik weet. De volgende editie van Noorderzon is 15 tot 25 augustus. Dus september laten jullie liggen. Ik luister. Maar ik moet met mijn producent erover hebben, om eerlijk te zijn. Ja, kiest. Handel. Piet, super. Ja, heel fijn. Jij moet nog kiezen in de camera van Jacob maar de Vries. Maar ik moet kiezen. Ja. Zo'n lief hond. Mooi, hè? Jij kiest uit schuine streep kiezen. Wat is, Nederland. Wat is of die goed? Nederland ja? Of Schotland, schuine streep, Engeland. Schuine streep, dat is een schuine streep. Nou, jij kiest uit de combinatie Schotland, Engeland of toch Nederland. Voorbeeld. Gewoon, als jij moet kiezen nu, nu, waar kies jij voor? Schotland. En kies voor Schotland. Of Nederland. Ik woon Nee, jij moet kiezen uit één. Ik kies. Ik woon hier. Ja, jij woont hier, dus jij kiest op dit moment. Ik woon hier al die jaren voor een reden. Dus jij kiest uit Nederland. Ja, nu. Ja, nu. Groningen. Absoluut. Noorderzon. En ben je er volgend jaar weer bij? Ik heb alles al gepraat. Okay. Alles staat op papier. Die kant op. Holman, Mark Joman, eerst in de nieuwe serie. Het ging niet stroef. Of het nou glad ging.